Yeah, but it is not to be, I'm gonna talk too much. We all do it together. We're gonna study together. Laat Steven mee zeggen. Steven. Wat in demi Steven? Wat in Mirami? Of ito bon sinigi? Pero wat wami din camera of ito bon sinigi? Waar we niet? Kijk dit? Number 20. Oké, zullen we bidden? Oké, dan ga ik even bidden. Tata Santo, mi amaso ora aqui, me pediu danke com nos porta junto. Nesse sábado, dia santo aqui, Senhor, hoje nós também estudia parte da palavra lá que está aqui por hora gravado em nos mentes e nos coração, assim que nos propõe em prática. Tudo isso aqui na minha vida no nome de Cristo Jesus. Amém. Oké. Er staat, of kan iemand voor mij Openbaring 2:16 lezen? En dan hebben we ook Thessalonicenzen 2:8. En dan Psalm 68:2. Daar is Openbaring 16? 2:16. Ja. Iedereen verstaat Nederlands, behalve zuster of niet? Jullie spreken Nederlands? Oké. Dan ga ik met haar een conversation doen. No, no passa para Ibeca. My husband understands by now. Bom, por essa, Sim, lesa numa. pensei, repenti, se não me tabini pronto cerca bo, e não me hasi guerra contra nan, com espada de mi boca. Oké, waar dan? Zo bollen lezen die nog wat zo. Openbaring 2, 16. Ja, lezen numa trobem jou. Pensei, repenti, se não me tabini pronto cerca bo, e não me hasi guerra contra nan, com espada de mi boca. Oké, mooi. Wie kan dan Thessalonicenzen 2:8? Thessalonicenzen 2:8, sorry. 2:8? Ja, 2 Thessalonicenzen 2:8. And then the lawless one will be revealed, whom the Lord will consume with the breath of his mouth and destroy with the brightness of his coming. Amen. En nu hebben we Psalm 68:2. Meskos ku huma te waru plamanan tambe, meskos ku was te dirty di lanti. Mesko ku was te dirty di lanti di candela, asina laga e malvado non parece, dilanti di Dios. En nu Openbaring 19, vers 13 tot 15.
Openbaring 19, 13 tot 15. Okay. He was clothed with a robe dipped in the blood, and his name is called the Word of God. And the arms in heaven, clothed in fine linen, white and clean, followed him on the white horse. How out of his mouth goes as a sharp sword, that with it he should strike the nation, and himself will rule them with a rod of iron. He himself treats the winepress of the fierceness and wrath of Almighty God. And he has on his robe and on his thigh of name writing. Amen. Happy Sabbath. Sabbath. Happy Sabbath. Ja, hier kunnen we zien wat Jezus zou doen wanneer hij terugkomt. Wat kunnen we met elkaar hier delen? Wie kan even uit deze teksten, zeg maar, iets uitdelen wat hij heeft begrepen? Kan je alsjeblieft laten weten welke uit welk boek? Pastor. Pastor, puedes explicarles a ellos de qué libro estamos leyendo? Yeah, I sent here the Yeah? Sabbath School, the lesson number 13, question 20. Okay. That is in the Church of Pergamos. Ja, in ieder geval zien we dat in Openbaring de waarschuwing wordt gegeven. Bekeer je, anders zal ik snel komen en vechten met het zwaard van mijn mond. En wat je ziet in die andere teksten is dat eigenlijk de woorden zijn die Jezus spreekt van veroordeling. En je ziet dat de goddelozen uiteindelijk geen stand kunnen houden voor het aangezicht van God. Want de zonde kan voor hem niet bestaan. En hij is voor zonde een verterend vuur. Ja, dat is duidelijk. Wie nog meer? Niemand meer? Why is the Lord? Oh, sorry. Why is the Lord urging a church to repent? In previous warnings to the churches, the Lord said, if you don't repent, I'll remove your candlestick out of its place, except thou repent. And what that actually means is that the Lord will stop acknowledging that church as a church. Ja. I wanted to try. In English. Now, many peoples in the church, because the pastor say we must repent as church, but many brothers and sisters, they say no, I can stay sin till Jesus come, because Jesus forgave me every time. When I sin, I come by Jesus, He forgave me. So I say to the person, and then what is the meaning of Jesus' sacrifice? Because Jesus say we must stop with sin. We must be perfectly like Him. So we cannot stay sin till when He come. As if He close there above, and you come, oh forgive me Jesus, yeah, then are you late because it's closed there, and Jesus come back. Yeah, the actual promise of His sacrifice and His actual life is to teach His children to walk like Him, to be like Him,
And he also says in the church of Laodicea, to him that overcometh. In fact, that is in every single church. To him that overcometh will I grant to sit with me in my throne, even as I also overcame and am set down with my Father in his throne. So victory over sin is very much intertwined in the messages to the 7 churches. Now, when we hear around that we cannot stop sinning, and basically we should not talk about it, as previously stated, it makes Jesus a liar. Because Jesus says to us, yes, you can. In my power, in my strength, you can overcome. But this new theology says, no, you cannot. So now, if we suppose we cannot stop sinning, then why is there a plan of salvation? Oh, sorry. Ja. You can make this. Ja, wat ik ook wilde delen is, wat ik ook lees, als we lezen 2 Thessalonicenzen, zien we dat de wettelozen geopenbaard worden. Dus eigenlijk wat we leren is ook dat we zullen het zien wat God niet wil wat we doen. En, want God zegt ook, er is niks nieuws onder de zon en hij zal ons niet bestraffen als het niet geopenbaard wordt. Dus we zullen weten wat God niet wil en dan moeten wij een beslissing daarin nemen. Want als we gaan kijken in Pergamos, zien we dat ze heel veel afgoden gingen aanbidden. En dat ze gingen afkeren van God. En er waren mensen die wel voor het recht gingen en die gingen door alles heen om de waarheid te verkondigen. Dus het is voor ons ook om te weten, wat zegt de Heer ons? En niet achter mensen gaan, maar wat zegt het woord ons? En daarmee zullen we weten van oké, welke kant wil God dat we gaan? Want het zal geopenbaard worden, de wetteloosheid. Ja, ik zou nog één ding eraan toe willen voegen. Als je kijkt in Hebreeën 10 vers 26. Hebreeën 10 vers 26. Daar staat een belangrijke clue en ik ga een beetje voortborduren op Eliana. Er staat, ik lees hem even in het Engels, want ik heb hem hier in het Engels voor me. For if we sin willfully after that we have received the knowledge of the truth, there remaineth no more sacrifice for sins, but a certain fearful looking for of judgment and fiery indignation, which shall devour the adversaries. Dus in vers 26 en 27 zien we heel duidelijk dat het is niet zomaar iets waar we lichtvaardig over kunnen denken en zeggen van, ik zondig en ik zeg weer sorry en dan ga ik weer zondigen en dan ga ik weer sorry zeggen. Tuurlijk is het zo dat wij zijn als mensen nog niet volmaakt. We zijn op reis om dat te leren. Hè? Maar aan de andere kant, als ik ben juf in een klas en als ik mijn kinderen, mijn studenten wat leer, dan hoop ik toch op een gegeven moment dat ze in ieder geval dat ene punt toch hebben begrepen. en dat in ieder geval van dan goed gaat. Dat wil natuurlijk niet zeggen dat er volgende punten dan weer zijn om aan te werken. Maar ik geloof wel dat God met ons op reis gaat. En we kunnen niet zomaar zeggen van we gaan maar door en maar door en maar door. Nee, er is wel een leerproces dat we het op een gegeven moment ook moeten begrijpen. En dat is wat je hier ziet. Als wij gewoon willens en wetens tegen God ingaan, daar is Gods offer niet voor. Daar is Jezus' offer niet voor. En dat is wat er staat. Nee, dan heb je niet meer met een offer te maken. Dan heb je te maken met het oordeel. Die zijn tegenstanders uiteindelijk zal treffen. Dankjewel. Yes. Oké, mooie uitleg. Als het goed is, we kunnen lezen ook wat in de boeken van Geestelijke Profetie. Ik zal het lezen in het Nederlands. Het is een gevaarlijke zaak om een onchristelijke eigenschap in het hart laten leven.
Eén gekoesterde zonde zal beetje bij beetje het karakter aantasten en al zijn edelere krachten onderwerpen aan het kwade verlangen. Het wegnemen van één bescherming van het geweten, het toegeven aan één slechte gewoonte, één verwaarlozing van de hoge eisen van de plicht, breekt de verdediging van de ziel af en opent de weg voor Satan om binnen te komen en ons te misleiden. De enige veilige weg is om dagelijks vanuit een oprecht hart te bidden, zoals David deed. Leid mijn gangen op uw paden, zodat mijn voetstappen niet uitglijden. En dat kunnen we lezen in Psalm 7:5. Dus dit is een hele sterke, argument om te blijven herdenken dat inderdaad soms is het heel subtiel dat je denkt, oh ja, laat maar, het komt wel goed. Zelfs met mensen is snel om te zeggen, je oordeelt mij. Terwijl het is een waarschuwing. Sommige christenen houden om elkaar te zeggen, ja, maar je oordeelt mij, je oordeelt een ander niet. Want ik weet, ik heb een paar kennis die zeggen dat ze tegen de kleine groepering of zelfministries, ja, die mensen bekritiseren elke keer en dit, dat. En ze oordelen de Adventistische kerk. Ik zeg, ja, maar ben je zelf geweest om een keertje met hun te praten of in gesprek te gaan en kijken wat het inhoudt? En dan zeggen ze, nee, dat hoef ik niet. Ze zeggen, ja, daar is het probleem. Dan moet je gewoon een gesprek aangaan en dan kijk je wat het inhoudt en dan van daaruit kan je zien als het zeg je dat? Vruchten uit de geestelijke vrucht. En daar kan je al toetsen, oh, dit is echt van God. We also have here that, of course, every time we make a mistake, we should humbly repent, confess and repent, but also change. In the church of, I think it's the church of Pergamos. Yeah, it says in verse 14, but I have a few things against thee, because thou hast dared them that hold the doctrine of Balaam, who taught Balak to cast a stumbling block before the children of Israel, and to eat things sacrificed unto idols. Balaam was a prophet, not a Jew, but he was a prophet, okay? He is a representation of the church. Balak was a king, which is a representation of the state. So here we have a warning against the union of church and state. Now, the prophet united with the king, with the state, to tempt against the people of God. And that's what we see right now taking place in the US, pushing for the union between church and state. So when there are political things going on, the church is not to raise its voice to the state, to the government, advising the government what to do, all that. No, because the church is separate from the state. Yes. Amen. Nog iemand wil iets delen? Nee? Oké, we gaan verder naar 21. Steven wil wat iets harder praten als die. Ja, nee. Ja, wat we net pastoor heeft gezegd, eigenlijk die vers 20 van Openbaring 2, dat zie je eigenlijk dat dit is, dus Pergamus, we zien dezelfde nu gebeuren ook met de kerk nu eigenlijk. Want bijvoorbeeld nu zijn ze hard bezig in de US om die kerk en staat bij elkaar te brengen. Nu zijn ze echt bezig met, ze gaan nu voor elke, laten we zeggen, elke state gaan ze nu wetten
proberen te zetten voor de zondagwet. Dus we zien aan de ene kant, dus we zien ook, er is een christelijke groepje die wetten ook maakt. Dus die gaat eigenlijk ook, want ja, zuster White zegt ook, dat dus de mensen, de volk, die voor een zondagwet vragen. Dus we zien nu eigenlijk alles is in plaats. Dat zodra die roeping komt, is alles al in plaats. Maar op die andere kant zien we ook dat de kerk zelf, de Godskerk, is ook samen bezig met deze beweging. Dus daar zie je eigenlijk dat we staan in profetie en ook in de tegenwoordige waarheid. Dat deze Pergamus is nu aan het is weer aan het gebeuren. Ja. Juist, dus het is goed altijd wanneer we lezen, niet lezen bijvoorbeeld wat betreft alleen wat is gebeurd in in de geschiedenis, Ja. maar ook wat is nu aan het gebeuren en waar zijn we. Daar zijn we, ja. Dus we zijn nu in dezelfde positie als Pergamus. En we moeten uitkijken om niet te komen als wat hun hebben gedaan, dezelfde doen. Ja. Dus, maar het is individueel. Individueel? Dus, ja, het is individueel. Waarom? Want we weten dat de mensen die in leiderschap zijn, in de hoge positie van de kerk, al hebben gekozen voor deze ecumenische ding. Ja. Dus als kerkgaande, om eerlijk te zijn, gaan ze niet terug. Nee. Dus wij als individueel moeten wel kiezen om naar Jezus te gaan. Naar Jezus. Ja. Ja. Sterk. Duidelijk. Ja. So the church is not to be involved in politics, nor its members, is it? Sure. Okay. Now, that question, does that include in protest? Just a question. It depends. Protest. It depends. Protest against political things, you know. It's a question. What do you think? It depends. With what for prop? There's a child. If I may say something, Yes. I think it's you have to be careful to choose sides in this world. We have to choose for God and not involve too much in political stuff. So I think that's it depends on what kind of protest, but I think you have to be careful with that. Yes. Yeah. Indeed. Oh. I'm not against a protest because if we go about God, yes, we should protest. But it's go about the world, I think we need not to do it because it's very difficult to explain. But when you involve in these things, then it's going to be a common things. Then you think, oh, it's okay to do it. We should stay with God and leave the world in the world. Yeah. Well, I think it depends. I would say this. If you read in the Spirit of Prophecy, you see in general that politics is one side, God is another side. Although we do find an example where she told the people to protest. And that was against slavery in that time. In her days, this slavery issue was a hot topic. And on a certain moment, people were able to protest against it. And so she said, just protest against slavery. So I think generally we are not to be involved in politics, but if there are some, like a specific question, like that can help our fellow human beings to save them for suffering, we should do it. That's what I gather from. Sister White does say, Sister White does say that we should not be involved in this kind of protest. Yeah. When it comes to political things, whether, you know, when you have elections, like what happened in America on January 6th last year with Trump, because he didn't win, then people yes. went on the streets
not only protesting, but those kind of things we should not do. No. No. Because our home is not in this world, but we are to do what Jesus told us to do, watch the signs of the times. So we are to watch what's happening, to see how prophecy is unraveling. And till there is our role. Till there is our role, ja. Helder. Yes. Oké, we gaan verder naar 21. Wie leest Openbaring 2:17 en Johannes 6, vers 48 tot 51. He that has an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh will I give to eat of the hidden manna, and I will give him a white stone, and in the stone a new name written, which no man knoweth, saving he that receives it. Amen. Johannes 6, 48. Ik ben het brood des leven. Uw vaderen hebben het manna gegeten in de woestijn en zijn gestorven. Dit is het brood dat uit de hemel neerdaalt, opdat de mensen daarvan eet en niet sterft. Ik ben het levende brood dat uit de hemel neergedaald is. Als iemand van dit brood eet, zal hij leven in eeuwigheid. En het brood dat ik geven zal, is mijn vlees, dat ik geven zal voor het leven van de wereld. Amen. Ja, hier kunnen we lezen over het manna. Dat Jezus dat Jezus onze manna eigenlijk. En waarom zullen we dat niet nemen? Wij wouldn't take it. Ja. Nou, dat zeg je zo makkelijk. Waarom zouden we dat niet nemen? Maybe I'll talk in English. Elton says so easily, like, why wouldn't we take it? But the problem was when Jesus was telling this to the Jews, this saying got a lot of opposition. And the reason why it got so much opposition, he said, like, you have to eat my flesh and drink my blood. This is the first thing that he said. And they were quarreling and said, like, what do you mean how this person wants to give his flesh to eat and his blood to drink? And Jesus didn't excuse himself for what he was saying. Instead, he was emphasizing it even more. And then he said, I am the bread that came down from heaven. And then they were getting angry about that, because he said, how can he say that he came from heaven? Don't we know his parents? And they were starting to say about the strange way how he was born and stuff like that. But Jesus wanted to make one thing very plain. If Jesus is not becoming part of us, like how food becomes a part of our bodies, we have no part with him. Amen. En nou, één ding wou ik zeggen ook, dat toen ze waren uit Egypte gered, moesten ze manna gaan eten. Het manna was ook niet lekker. Als het goed is, was echt bitter. Nee, het was lekker. De Bijbel zegt dat het sweet was. Het was sweet. Het was lekker. Maar ze moesten het voorbereiden, dat het sweet wordt, toch? Nee, het was net... Ja, zeg maar. Nee, ja, de Bijbel legt uit dat het een beetje soort van net als honing, ja. En komijn? Ja, maar ze maakten het met komijn, maar het was wel lekker. De manna was nice. Maar, je kunt liever zeggen dat hun smaakpapillen niet aangepast waren op dat manna. Oké, laat maar zo dat zeggen, want op een gegeven moment waren ze dat zat. Ja. Ze wilden het niet meer eten. Ze wilden dat alles wat ze kregen in Egypte. Maar hieraan, dan voor mij dan kan je zien dat wanneer je Jezus neemt, je leven
gaat zeg maar veranderen. En dan alles wat jij vanzelf van houdt en die moet veranderen, is niet makkelijk. Het is echt, ja, Bitter. bitter. Dus dat is die proces dan, wat ik begrijp van de mana ook. Dat jij, God gaat jou veranderen. Wat jij vroeger was, doe je niet meer. Ja. Wat ik wilde zeggen is ook dat de vraagster het verborgen mana. Dat vind ik interessant, want als we lezen dan in Johannes, gaat het over, ik ben het brood des leven. Dus mijn vraag daar is waarom wordt het dan gezegd verborgen mana? Want God is niet verborgen. Hij is het brood des leven. Wat wordt daar eigenlijk mee bedoeld? Ik weet niet als iemand daar... Remember, the manna fell throughout the week. And then the Lord said to Moses, on the Friday, take 2 portions. And it will not rot, or it will not see corruption. So the Friday will stay good. Second portion on the Sabbath, it will stay good. And then on the Sunday, they need to take another portion, a new portion again, right? Now, when Jesus died, he was, remember, in Daniel 9, talking about the 70 weeks, so the last week where the Messiah will be cut off. The whole week, he was working. On the Friday, he was sacrificed. On the Sabbath, he saw no corruption. His body saw no corruption. So the falling of the manna is a symbol of the coming down of the Messiah, and the miraculous preservation of the manna, that it will not rot, is also a symbol of the miraculous preservation of the actual body of Jesus that also didn't rot, even though dead. Oké. Ja. En maar als je het leest in de tekst, staat er ook, God is het brood des leven. Maar staat, uw vaderen hebben het manna gegeten in de woestijn en ze zijn gestorven. Wordt daarmee bedoeld dat ze, toen ze in de woestijn waren, hebben ze Gods woord niet aangenomen, helemaal, en daardoor zijn ze gestorven? When the disciples of Jesus and the followers of Jesus, they gave their lives, they also died. But the others in the desert will not rise. Do you understand? Because of the rebellion against Caleb and Joshua, and refusing to enter into Canaan. So, what was the matter there? The unbelief that God provided manna and telling them go in the land, they didn't. The unbelief they had. But in the belief on the true Messiah, the disciples also died, but they will rise again. And that's the issue. When in the Exodus, the Israelites that believed will also rise. In the New Testament, the people that didn't believe in the hidden manna and the true Messiah will also stay dead, like the others. So unbelief is a very serious matter. Unbelief in a Bible text, unbelief in something that Sister White says, unbelief in God's word is a serious matter, because it will happen to that person as happened to the Israelites. And the next question is, why is the Lord giving that promise of the hidden manna to this church? What did they need? Because every promise is according to the need that the church has at that time. Heeft het ook te maken met, want God zorgt voor ons allemaal. Wij hebben allemaal eten en werken en krijgen eten. En toen God de manna liet vallen, was het voor iedereen in de woestijn. Maar er waren mensen die niet bekeerd waren tot God. Dus inderdaad, het verborgen manna, wat ik daaruit ook begrijp is
degene die echt vertrouwen op God, we zullen allemaal te eten krijgen. Maar degene die echt vertrouwen op God, die hun hart bekeren, die zullen tot leven blijven. Yes, exactly. Those who didn't believe in the provision that God made, they said we want meat. Ja, And those died. ja, Hm. ja. Zo. So it's that simple. Oké. Ja, precies, oké. We kunnen ook gelijk door naar 22 en de vraag wat je stelde over het verborgen manna. Hier staat, het verborgen manna staat voor Jezus en ook voor het letterlijke voedsel dat de Israëlieten in de woestijn aten en dat uit de hemel viel. Om Jezus van aanzicht tot aanzicht te zien en de hemel binnen te gaan om dit manna te eten, moeten we het eerst hier op aarde eten. En de vraag is nu, hoe kunnen we deze ervaring in de praktijk beleven? Hoe kunnen we dit breken? Hoe kunnen we dit beleven? Nee, ja, zeg maar, hoe kunnen we deze ervaring in de praktijk beleven? Maar wie kan het uitgebreid uitleggen? Gewoon in het praktische leven. En ja, je hebt hier in ieder geval Matthäus 4 vers 4. Wat wil zeggen, mens zal niet leven door brood alleen, staat daar, maar door ieder woord wat uit de mond Gods uitgaat. Ja. Dus het heeft sowieso, praktisch gezien, moeten we leren uit het woord te leven. Hè? En dat als leidraad te nemen in alle beslissingen die we nemen. Ook al begrijpen we dingen soms niet. En dat vinden mensen soms heel erg lastig. Omdat ze denken van ja, dat is eigenlijk een stap in het ongewisse voor veel mensen. Hè? Maar we moeten leren uit geloof te gaan. En net als wat we net zien vanuit de Israëlieten. Dat als God zegt dit moet je doen. Dat we hem gewoon vertrouwen en op zijn woord nemen. Dat dat het beste is. En ik denk dat dat in heel veel dingen terugkomt in het praktisch leven. Ja, dat doe ik wel af inhalen, geen probleem. Ja. Question. Why the promise of the hidden manna is given to this church? Because remember, here, when you see the issue of Balaam and Balak, then you see the development of the papacy on the rise. Mm. And then you have that the papacy replaced faith by works. And that's an attack on the body of Jesus Christ. Why? Because he said, if I die for you, then the righteous shall live by faith. So because of his sacrifice with his body, the person can go directly to the throne of God in prayer. Mm. Okay? But also you have the issue of the throwing off of the divinity of Jesus. The Catholic Church does not believe that Jesus is just as divine as God the Father. And since this time of Pergamos, the attack on the Holy Ghost being a force or not existing at all comes right here from the time of this church. Mm. The attack on the Godhead, on the divinity of Jesus, and that the Holy Ghost is not a person, comes from here. Oh. So that's why he said, I will give you the hidden manna. So I will make you understand that because of my body on the cross, you can live by faith, and it's not the nominal narrative that you hear in your time. He will help the church understand that, because that was the main need at that time because of the rise of the papacy. Mm. Dat is een goeie. Ja. Diep, ja, dat heb ik niet gezien. Ja, geen probleem. Yes, iemand anders? Steven Baudet? Oké, Naomi. Ja. Yeah, you see in Deuteronomy, if you look at these verses, and in the connection with the manna also, you find several times that it says, therefore thou shalt keep the commandments of the Lord thy God, to walk in his ways and to fear him. In other place it says, like, I have put this as a test, let me see if they are going to follow me.
if you look in connection with the manna, because the manna was falling and God directed how they should handle it, that they should gather this much per person to eat, and when they should keep it, when they couldn't keep it. But the fact that the people were going out to look for it on the moment where God said not to look for it, God said, hey, there is no obedience to my laws. So what we also see is there is a connection between the law of God, with the connection with fearing God, and the way how we handle the manna. So I found that also interesting. Dus ik kan, als ik begrijp, en ik moet het in mijn dagelijkse leven praktiseren, is eten vanuit de manna, is ochtend vroeg wakker worden, gebed gaan, in gebed gaan, dus morning meeting, middag en avond. Mijn bijbelstudie en ook het woord brengen naar anderen die het niet weten, het goede nieuws. Dat is letterlijk eten vanuit het manna. Yeah, that is correct. Also, when they say for you to be saved, you have to belong to this church, you have to come here, you have to go there. Then the people have not eaten the hidden manna. Okay. Right? Because they said you have to do this, you have to do that, you have to go here, or you have to attend there. Then the people have not understood that is Catholic, basically, because the church says, the Catholic Church says, for you to be saved, you have to do things, right? And that's directly contrary to the principles of Jesus' sacrifice, letting the righteous live by faith, right? But nowadays, when we hear, okay, you cannot be saved, you have to be within the ark, right? Yeah. So you have to come to this church or come here, or you have to belong anyway to a group or whatever. Yes. But that's contrary to what the Bible says, the just shall live by faith. And faith comes from the Bible. Yeah. So the Bible is not a group and the Bible is not a church. The Bible is a group of believers believing the Bible truth. Bible truth, yeah. Right? So the salvation comes by faith, and faith in the Bible, and faith in Jesus' sacrifice. And those who, are like-minded will group and will worship together. That's the right order. Yeah. But when you hear or we hear around, you cannot be saved because you have to come to the ark, then people have not understood this promise right here. Yes. Amen. Ja, is hetzelfde ook toen Joshua, volgens mij was het, toen ze in strijd gingen, toen ze gingen vechten, toen zeiden ze van ja, we gaan wel winnen omdat we het ark bij ons hebben en we hebben God bij ons. Dus ze gingen hun geloof meer plaatsen op de ark in plaats van op God die in de hemel zit. En niet, ze gingen dus geloven in de ark. Dus eigenlijk hetzelfde van oké, als ik naar de kerk ga, dan word ik gered. Maar dan ben je niet bezig met de relatie met God. Dus zo, oké. Amen. We gaan verder. We gaan naar vraag 24. Wat had Abraham bij zich waardoor God zijn naam kon veranderen en wat stelt dat voor? We kunnen Genesis 17:4, Deuteronomium 4:13 en Openbaring 14:12. Even kijken. Eliana, heb je 17:4? Kan je die lezen? Genesis 17:4, toch? Ja. Oké, ik zal me lezen. Wat mij betreft, zie, mijn verbod is met u. U zult vader worden van een menigte volken. Amen. Deuteronomium 17:4.
Is die goed? Ik had het niet. Genesis 17:4. Ja? Je hebt het toch? Of niet? Ja, maar het gaat over waarom de naam is veranderd. En in Oh, nummer daar gaan we 5, dus. in 5 staat wel, u zult niet meer Abraham heten, maar uw naam zal Abraham zijn. Want ik zal u vader van een menigte van volken maken. Dus ik vind die wat meer relevant met de vraag. Ja, maar hij gaat ook verder, hè? Dat gaan we zo meteen zien. Ja. Deuteronomium 4:13. Zal ik hem lezen? Ja. And he declared unto you his covenant, which he commanded you to perform, even 10 commandments, and he wrote them upon 2 tables of stone. Deuteronomy 4:13. That's what I read. Yeah, right. Does not really belong to the question. I don't know where to put it. No, it does. Well, indirectly, but we have the experience of Jacob. When did the Lord change the name of Jacob? After he fought with the angel and overcame. So, and then we have Saul, when he saw the vision in the desert of Jesus, his name was changed to Paul. So after a conversion in the heart takes place, then the name is changed. And that's about it. Yeah, and we have many examples of that in the Bible. Oké. Well, I will tell why I think it does belong there. I asked him because he said no, but he can say it. Well, the thing is, of course, I believe in both points. What Pastor is saying is correct. Therefore, we find also in Revelation 2 that the overcomers will get a white stone with a new name, isn't it? So, yes, definitely it deals with conquering, with victory, for sure. But it says God made a covenant with Abraham. Yeah, this was the basic. He had a covenant with Abraham, and Deuteronomy says what this covenant was. That the covenant was the 10 commandments. And at the same time, if you see Revelation, it talks about those who have the commandments and the faith of Jesus. So basically, the promise to Abraham, that's why his name was changed, because he became the father of many nations. He became the father of all who believe. And what is this belief based on? It's based on the commandments. It's based on the covenant. It's a new alliance met God. Ja. Ja. Een alliantie, ja. Vandaar dat hij die een nieuwe naam geeft. Hij Iets kreeg nieuws. Ja. Je bent nieuw. ja, Ja. een nieuwe naam, Een inderdaad. nieuwe naam, een nieuwe mens. You want to say something on it? Because she had a question to you. No. Well, it does connect in the sense that you have a white stone and the commandments are on stone. Oh, I hope. Yeah, I think so. Ja, heel zeker. So, white stone and the commandments are on stone. And of course, a person that is converted will keep the covenant. So, in that sense, it relates. Ja. Niemand meer? Is een beetje twijfel? Nee, ik snap hem. Maar dat komt tot mij op. Wij nu vandaag, als we ons bekeren, veranderen onze naam niet. In het islam doen ze dat wel. Dat als je islamitisch wordt en je hebt een heidense naam. Ik heet Eliana, dan krijg ik een islamitische naam. Dat is bij ons niet gebruikelijk, maar we moeten het ook geestelijk dan zien. Dat je zo niet letterlijk een naam zal veranderen, maar je leven zal veranderen. Als je kijkt bijvoorbeeld in het huwelijk, als een vrouw trouwt met een man, dan haar achternaam verandert. Ze krijgt meestal de naam van haar man. En dan gaat ze ook een verbond aan met haar man.
ja, je leven zal ook veranderen. Dus zo zie ik het ook met dit. Ja. Maar uiteindelijk krijgen we die nieuwe naam wel, Ja. Eliane. Alleen niet direct. Ja, precies. Eigenlijk, die naam bestaat al. Alleen we weten het niet. Ja, precies. Ja, ja. Nou, oké, is goed. Zo zijn we klaar met les 13 van Pergamus. Dus dan gaan we naar les 14 door. Gaan we een stukje dan samen studeren. Het gaat over de 7 kerken natuurlijk. En even kijken. Iglesia di Thyatira. Thyatira, how you say that in English? Thyatira. Thyatira, yes. Ik zal een stukje lezen van Geest de Profetie. De namen van de 7 kerken zijn symbolisch voor de kerken in verschillende perioden van het christelijk tijdperk. Het getal 7 duidt op volledigheid en symboliseert het feit dat de kerk in verschillende perioden van de wereldgeschiedenis heeft bestaan. En de vraag is, in welke tijd of bij welke hoort wij dan, Zevendaags Adventisten? Oké. Ja, dat is echt zo, Laodicea. That also shows what we had taught earlier. Yes. That the 7 churches are not denominations. No. Because many times they say that the Seventh-day Adventist Church denomination is the Church of Laodicea, right? But then, if that is the case, then the other 6 churches should also be denominations. Mm-hmm. But they are not denominations. But here in this quotation it says the names of the 7 churches are symbolic of the church in different periods of the Christian era. So there is one church from Ephesus out to Laodicea. There is one church in different stages. Yes. Yeah. But we also see in Pergamos that right now it's happening like at the time from Pergamos. Yeah. And now we are going to Thyatira. Wie kan Openbaren 2:18 lezen? Want de vraag wordt gesteld hier, wat betekent Thyatira en welke tijdsperiode omvat de kerk van Thyatira? Openbaring 2, vers 18. Vers 18. Ja, ja, in vers 18 staat het geschreven al. Ik heb het in papiermens. Wie kan het? Lees maar, in papiermens. Na iglesia di Thyatira, escrevi na angel di iglesia di Thyatira. E io di Dios, kende ti uovo manera flam di candela, e su piananta manera bronze, lombra, tabisa esaki. Yes. Wat kunnen we met elkaar delen hierover? This is the Church of the Papacy. And this is a very important issue because since the Church of Thyatira, then you have the attack on Bible translations that the early church had. It was right from here. Many say, now the question is, do we have Bible translations that date earlier than the Catholic Church? Good question. The Catholic Church did many things, right? Yeah. But one of the most audacious ways to deceive the church was on the Bible translations. And that's where the Waldenses come on the scene. Because the Waldenses were before the Catholic Church, they were there already in the 1st century. And at the end of the 1st century, they already had the first Bible translation. And the manuscripts of the Bible
came directly from the manuscripts of the churches of Judea, for example. So the church had to destroy those manuscripts and destroy the antiquity of the Waldenses because they were before the Catholic Church and had the doctrines directly from the hands of Paul when he was there in Italy for 2 years before he was executed. So all that takes place between the Church of Pergamos and the Church of Thyatira. This is good explanation because when we go to evangelize, you hear also about that. Yeah, but your Bible is jouw Bijbel is vervalst. Ja, dat is het woord, juiste woord. Dat is niet als de originele. But the question is, how can we prove? How can you individually prove that the Bible that you hold in hand is the right manuscript? Good question. And because we use the King James. I use the King James, but others use they like the NIV, and they like the New Standard Version, the American Revised Version. But all these are Jesuit Bibles. Are Jesuit Bibles from Westcott and Hort. But the King James is actually from William Tyndale. He didn't translate everything, but he translated because he knew Hebrew. And he translated it from the received text. But the Waldenses had their Bibles already at the end of the 1st century. And the Catholic Church started you didn't have Catholic Church right away, of course. It was already in the 5th century that it was firmly established. But it starts developing at the 3rd century. At the 3rd century, the Waldenses had already 3-4 versions already of their own Bible, for example. So when you trace back history and the manuscript that the Waldenses used, then you can trace, at least in English. I don't know that. Okay. You can trace the Oh, sorry. You can trace back the Bible manuscripts that you use. And so therefore, in a Sabbath school lesson book, we should not use these other Bible translations because then we are reading Jesuit Bible translations. It's important to know the history about that. It is, yes. To explain it. Yes. And you can also find it. Yes. Like if I Google it, can I find it? No. For example, when you type the history of the Waldenses, Google will tell you that it is from the 11th century. And that's not true. Now, you go to the Great Controversy, Sister White will say, she's quoting a history, and she will say from the 4th century. And that's true. But when you go earlier, because the Waldenses were not there as a group before, they used to live with the other people in towns and villages. But when they had the first Bible, they were started being repressed. And the name Waldenses were not taken by them, was given to them. So before they were not known as Waldenses, but they were just people that got converted by Apostle Paul. Wow. Good. Yeah? Nee? You said that some people say that the Bible are not original. Yes. But this kind of things you hear only from the Muslims or other belief. But also their own Bible, Quran and things are also changed. Yeah. That is reason when they say that, I said I'm not going to discussion. Because you cannot convince them, it just less your time. Yeah. But Christian, they don't say that. Even they are other believing, but they don't say the Bible is not true. Yeah. When Muslims say that the Bible is changed and you should not read the Bible, then they are in disobedience to their own Quran. Because the Quran says the Muslims should read the Bible. Yeah. That's reason. And abide by the Bible. Yes. Yeah.
Iemand nog wil iets delen? Steven? Wil je iets delen? Oké. Is goed. We gaan verder naar nummer 2. Ik zal even van de geestelijke profetie even lezen. Als de periode die de kerk van Pergamos omvat correct is vastgesteld, namelijk eindigend met de vestiging van het pausdom in 538 voor Christus, nee, na Christus, dan zou de meest voor de hand liggende indeling voor de kerk van Titaria de periode zijn waarin deze godlasterlijke macht gedurende de 1260 jaar van haar opperheerschappij verduurde. Oftewel van 538 na Christus tot 1798 voor Christus. Nee, na Christus, sorry. Titaria betekent zoete geur van arbeid of offer van berouw. Dit zou de toestand van de kerk van Jezus Christus tijdens de lange periode van pauselijke triomf en vervolging goed beschreven. Why does it mean sweet savor of labor? Well, why do you all think that it means that? I was just thinking on that one. Here in my lexicon it says order of affliction. And I thought that's not a bad name because this is the time of the 1260 years of persecution. So they greatly suffered in this time. So order of affliction, what I can imagine, picture with this name is they suffered a lot of affliction, but at the same time it was a sweet order to God. Because faithfulness in affliction is greatly honored and valued by God. Oh, oké. Dus wanneer wij worden achtervolgd, moeten we eraan denken dat is eigenlijk een zoete periode. Zeker heeft het zijn voordelen, want vervolging gooit mensen eruit die niet oprecht zijn. Dus dat is een voordeel. Want de broeders en zusters die je om je heen hebt, zijn echt. Ja. Want het kost heel veel om gelovige te zijn. En in tijden van voorspoed heb je ook heel veel meelopers. En dat veroorzaakt ook heel veel verwarring voor mensen. Dat heb je niet in tijden van vervolging. Dus ja, het heeft zeker zijn voordelen. Hoewel het natuurlijk niet makkelijke periodes zijn. Daar hebben we ook een staaltje van gezien in Frankrijk. Ja, tijdens klopt. onze reis. Dat niet makkelijk is. Maar degenen die er zijn wel echt. Ja. Straks word je ziek, hè? Die toch. Ja. Ja, pastor, you can explain why. The trip that we had in France. Yes. What you also witnessed are within the church of Thyatira. And remember in the sanctuary that the sacrifice was a sweet savor unto the Lord because it was typifying the sin being pardoned and consumed. And same here. The people that had to die for the gospel, they were a sweet savor unto the Lord because they were redeemed. So all these people, 50 plus million people that the Catholic Church killed. 15 plus million. Yeah, but in reality, only having got the truth on the number, these are all the great multitude. So during the period of Thyatira, the Lord made sure He will fill up heaven, He will fill up the gap that the angels had left. So that was the period where He got most of the fruitage with Him.
So even though he knew it was a tough period, when you read history, it was a serious matter at that time. But he knew he was taking them with him. No. And so that was the most fruitful period of all period. Oh yes. Amen. So it was Yes. hard, but it is by faith. Now I can understand because it is my thought. I will say it in Nederlands. Waarom 144.000 en de laatste tijd maar daarna hoor je wel in het nieuwe koninkrijk van Jezus zijn heel veel mensen die zijn gered. Meer dan 2, 3 miljoen. Maar als ik nu hoor over die 50 miljoen plus, we weten niet hoeveel, maar dan met dat erbij, het is echt veel. Yeah, only having got the truth. On that one. Only having got the truth. En even Satan zelf zou niet, weet het niet eens hoeveel dat is. I don't know. No. I don't know. But anyway, that was a very tough but interesting period. Yes. Yes. Oh. Okay, we have 5 more minutes. 5 more minutes, oké. We gaan dan naar vraag 3. Er staat, wat is het mogelijke betekenis van de beschrijving van Jezus, ogen als een vlammend vuur? Ogen van een vlammend vuur. Wie kan dat uitleggen? The answer is in Proverbs 15. Proverbs 15. You could read Proverbs 15. Yes. That's the answer. Oké, wie kan het lezen dan? Dat kan ik wel doen. 15, vers 4. Vers 3. Nummer 3. De ogen van de Heere zijn op elke plaats. Ze slaan slechte en goede mensen gade. Klopt dat? 15:3. Ja. The eyes of the Lord are in every place, beholding the evil and the good. Why would I say that? Because he watches everything that happened, all the injustices, all the sacrifices, all the killings. Because when you will read history about it, it was a really horrible matter. But you had to understand it by faith. And there was a Waldensian that he said, if I could die for the Lord 10,000 times, I would. Wow. And he had that courage, and he would enter the flames. He was not stepping backwards at all whatsoever. He was not? He was not stepping backwards. You know, when you have fear Yeah. and then you step backwards? Yeah. But did he feel pain? No. And he, by the way, many died like John Hus singing. Many of them died like that. If John Hus didn't feel pain? No. I understand it now. But of course, that doesn't mean that everybody died without pain. No. Many died with pain. But nevertheless, many died like John Hus Yes. singing. Yes. But when Jesus came, Jesus, wanneer Jezus terugkomt, it will be like that. The brightness will be like flame. Yes. So at the end of time, there will be martyrs, but only the Lord decides who dies in what way. Yes. And you have to, je moet kunnen staan. Of ja. What is going to sustain you there is your personal relationship and your and the personal obedience that you had. If you know that you were disobedient in one point or another, it will have fear in you. Mm-hmm. But if you know you did all the Lord told you,
you won't have any fear. The Holy Spirit will take the fear away. The Bible says the Lord has not given us a spirit of fear, but of love and of a sound mind. Yes. Amen. And that's why you can stand. Goed, iemand wil nog iets zeggen? Oké, dan zullen we... ja. Dat verterende vuur, wat we zien, is ook dat we zien dat als je kijkt naar de Israëlieten, aan de ene kant was God vuur om zijn volk te verwarmen, maar hij was ook verterend vuur voor zijn vijanden. Ja. Die combinatie. Ja. En ik denk dat dat ook een mooie gedachte is. Als je kijkt dat Jezus oog heeft, hij ziet wat er gebeurt. Beide kanten. Aan de ene kant is hij verterend vuur voor zijn vijanden. Klopt. Maar aan de andere kant is hij ook dat hij, zoals pastor ook zei, van hij ziet Gods kinderen en zijn oog is op hen. Hij is er om hun te verwarmen. En dan, het is gebeurd ook letterlijk, want Daniel werd gegooid in de oven. En toen ging de soldaten ging het de oven openmaken. En werden gelijk verbrand en dood. Maar ze waren nog steeds in die vurige oven, gewoon staande als niks is aan de hand. En dat hebben ze door hun leven al opgebouwd, om te kunnen staan in vuur. Dat is echt mooi. Miracles like that happened in the history of Protestantism during the Church of Thyatira. Miracles like that happened also. Yeah. Miracles that you read in the Bible happened in Europe. Oh. Yeah. Those things are not taught in schools. But also the principle that developed in this time period was the right of the Christian to self-defense, because the killings were just horrible. But the men had wife and children. Yeah. So the men I cannot go to the kitchen to train my family be, killed. And so that's when the Christians started to fight. And the same victories that you read in the Old Testament were also taking place in Europe. In the time from Thyatira. Yes. Because you have in the history of van de wereld, je hoort van de tijd van de barbarians. But literally they are Christian there. They fight. When they were barbarians, then they were hidden. Yeah. But after they converted to Catholicism due to the Roman Empire. Yes. And then you have the papacy firmly established. Yeah. So everybody was Catholic. All the barbarians became Catholic. And then from there you have the Protestant. Oké, mooi. Dit was het dan. Dankjewel voor iedereen die heeft het die heeft meegedaan. Zullen we dan bidden om af te sluiten? Eliane, wil je voor ons bidden? Ja, dat is goed. Lieve Vader in de hemel, wil u danken, Vader, voor de lessen die u ons geeft, Vader. Wil u danken, Vader, dat u ons onderwijst, Vader. Wil u danken, Vader, voor uw woord dat levend is, Vader. En wil u vragen, Vader, dat het niet alleen maar bij theorie blijft, Vader, en luisteren, Vader. Maar dat we mogen leren van wat de geschiedenis ons vertelt, Vader. En de staat waar we nu in staan, Vader. Dat we onze harten mogen doorgronden, Vader. En mogen zien, Vader, als er wat ons tekortkomingen, Vader, en deze bij u brengen, Vader. Help ons, Vader, dat we u trouw mogen zijn, Vader. Dat ons liefde voor u mag groeien, Vader. En dat we ons ogen op u gericht mogen houden, Vader. Dank u wel voor alles, Vader. Dit vragen we, Vader, niet om ons verdienen, maar in de naam van uw Zoon, Jezus Christus. Amen. Amen. Now we will have a break of 10 minutes. So those who have to go to the toilet or stand up, and it's now the time. And when you hear the music, then it's time to go to the mic. Okay.
Nee.